Om. Maak je gereed voor Yoga Nidra. Ga in Shavasana liggen in een comfortabele positie. Spreid je benen en laat je voeten naar buiten vallen. De armen losjes op de grond op enige afstand van je lichaam, met de palmen naar boven gericht. Controleer dat je kleding, deken en positie comfortabel zijn, zodat je Yoga Nidra kunt beoefenen zonder te bewegen en in volledige ontspanning. Sluit je ogen en houd ze gesloten. Yoga Nidra is de oefening van horen en voelen. Alleen horen en voelen. In Yoga Nidra functioneer je op bewustzijnsniveau en op luisterniveau. In dromen heb je geen controle. In Yoga Nidra ben jij de schepper van de droom. Zeg in gedachten tegen jezelf: ik zal niet slapen. Ik zal alleen naar de stem luisteren. Herhaal: ik zal niet slapen. Geef jezelf de tijd om kalm en stabiel te worden. Adem diep in en voel jezelf volledig tot rust komen. Adem uit en zeg in gedachten tegen jezelf: ontspan. Word je bewust van geluiden in de verte. Word je bewust van de verste geluiden die je kunt horen. Laat je gehoor als een radar werken, zoekend naar geluiden veraf. Volg ze een paar seconden. Beweeg je aandacht van geluid naar geluid, zonder te proberen de bron te identificeren. Breng je aandacht geleidelijk naar geluiden dichterbij. Naar geluiden buiten deze ruimte. En dan naar geluiden in deze ruimte. Word je nu bewust van de ruimte zelf. Zonder je ogen te openen, visualiseer de 4 muren, het plafond, de vloer, jouw lichaam dat op de vloer ligt. Zie je lichaam liggend op de vloer.
Word je bewust van je fysieke lichaam liggend op de vloer. Totaal bewustzijn van je lichaam, bewegingloos liggend op de vloer. Word je bewust van alle aanrakingspunten tussen jouw lichaam en de vloer. Word je bewust van je natuurlijke ademhaling. Word je bewust van je diepe, natuurlijke, spontane ademhaling. Concentreer je niet, want dit verstoort het natuurlijke proces. Blijf naar mijn stem luisteren en weet dat je ademhaalt. Yoga Nidra begint nu. Zeg in gedachten tegen jezelf: ik ga Yoga Nidra beoefenen. Ik zal niet slapen. Ik ga Yoga Nidra beoefenen. Dit is het moment om een voornemen te formuleren. Een eenvoudig voornemen. Een eenvoudig voornemen. Zeg je voornemen duidelijk in gedachten, met aandacht en gevoel, 3 maal. Roteer je bewustzijn door de verschillende delen van je lichaam, zo snel mogelijk. Je bewustzijn moet van punt naar punt springen. Herhaal de naam van ieder lichaamsdeel in gedachten, terwijl je op hetzelfde moment bewust wordt van dat lichaamsdeel. De oefening begint altijd met de rechterhand. Duim van de rechterhand, wijsvinger, middelvinger, ringvinger, pink, handpalm, bovenzijde van de hand, pols, onderarm, elleboog, bovenarm, schouder, oksel, middel, heup, rechterdij, knie, kuitspier, enkel, hiel, zool, bovenzijde van de voet, rechter grote teen, tweede teen, derde teen, vierde teen, kleine teen, duim van de linkerhand, wijsvinger, middelvinger, ringvinger, pink, handpalm, bovenzijde van de hand, pols, onderarm, elleboog, bovenarm, schouder,
oksel, middel, heup, linkerdij, knie, kuitspier, enkel, hiel, zool, bovenzijde van de voet, linker grote teen, tweede teen, derde teen, vierde teen, kleine teen, rechterschouder, linkerschouder, rechterschouderblad, linkerschouderblad, rechterbil, linkerbil, de ruggengraat, de volledige rug, bovenop het hoofd, voorhoofd, rechterwenkbrauw, linkerwenkbrauw, het centrum tussen de wenkbrauwen, rechterooglid, linkerooglid, rechteroog, linkeroog, rechteroor, linkeroor, rechterwang, linkerwang, neus, puntje van de neus, rechterneusvleugel, linkerneusvleugel, bovenlip, onderlip, kin, kaak, keel, rechtersleutelbeen, linkersleutelbeen, rechterborstkas, linkerborstkas, midden van de borstkas, navel, buik, onderbuik, het hele rechterbeen, het hele linkerbeen, beide benen samen. De hele rechterarm, de hele linkerarm, beide armen samen. De hele rug, de hele voorzijde, het hele hoofd, volledig. Het volledige lichaam, het volledige lichaam, het volledige lichaam. Ontwikkel evenwichtig bewustzijn van je volledige lichaam. Word je bewust van de ruimte die je lichaam inneemt. Word je bewust van je lichaam en de ruimte die het inneemt. Lichaam en ruimte. Word je bewust van het hele lichaam en de vloer. Het hele lichaam in relatie tot de vloer. Tegelijkertijd word je bewust van de aanrakingspunten tussen je lichaam en de vloer. Dit zijn heel subtiele aanrakingspunten tussen lichaam en vloer. Voel de aanrakingspunten tussen je hoofd en de vloer. Schouderbladen en de vloer.
je ellebogen en de vloer. De bovenkant van je handen en de vloer. Je billen en de vloer. Je kuiten en de vloer. Je hielen en de vloer. Bewustzijn van alle aanrakingspunten tussen het lichaam en de vloer. Het gevoel van alle aanrakingspunten tegelijkertijd, gelijkmatig. Ga door met het voelen van de aanrakingspunten, duidelijk en afzonderlijk. Val niet in slaap. Ga door. Verplaats je aandacht naar je oogleden. Voel de haarfijne lijn tussen de oogleden. Voel de scherpe punten waar de oogleden samenkomen. Verdiep je bewustzijn tussen de oogleden. En dan de lippen. Richt je aandacht op de lijn tussen de lippen. De ruimte tussen de lippen. We gaan van de lippen naar de ademhaling. Breng je aandacht naar de natuurlijke in- en uitademing. Voel de adem tussen de navel en de keel bewegen. Met de inademing stijgt het van de navel tot de keel. Met de uitademing daalt het van de keel tot de navel. Wees je volledig bewust van je ademhaling, navel naar keel, keel naar navel. Probeer niet je ademhaling te forceren, alleen bewustzijn. Blijf bewust en tegelijkertijd begin je de ademhaling als volgt terug te tellen. Ik adem in 27. Ik adem uit 27. Ik adem in 26. Ik adem uit 26. Ik adem in 25. Ik adem uit 25. En zo verder van 27 tot 1. Tel in gedachten terwijl je de in- en uitbeweging van je ademhaling volgt van de navel tot de keel en weer terug.
Volledig bewustzijn van ademhaling en tellen. Als je een fout maakt, begin je weer bij 27. De ademhaling is langzaam en ontspannen. Stop met tellen, maar blijf bewust. Maak een gevoel van zwaarte in je lichaam wakker. Het gevoel van zwaarte. Word je bewust van zwaarte in ieder deel van je lichaam. Je voelt je zo zwaar dat je in de vloer wegzakt. Bewustzijn van zwaarte. Bewustzijn van zwaarte. Maak het gevoel van lichtheid in je wakker. Maak het gevoel van lichtheid in je wakker. Een sensatie van lichtheid en gewichtsloosheid in alle delen van je lichaam. Je lichaam voelt zo licht dat het lijkt weg te zweven van de vloer. Bewustzijn van lichtheid. De ervaring van kou. Maak het gevoel van bittere koude in je lichaam wakker. Stel je voor dat je over een koude vloer loopt in de winter. Je voeten voelen heel erg koud. Je voelt de kou door je hele lichaam trekken. Bewustzijn van kou. Bewustzijn van kou. Maak de sensatie van hitte in je wakker. Maak het gevoel van hitte in je wakker. Het hele lichaam is heet. Het hele lichaam is heet. Je voelt de hitte door je hele lichaam.
Herinner je het gevoel van zomerhitte terwijl je buiten bent onder de zon, zonder schaduw. Je hele lichaam voelt heet. Je lichaam is omringd door hitte. Bewustzijn van hitte. De ervaring van pijn. Concentreer je en probeer de ervaring van pijn voor de geest te halen. Welke pijn dan ook die je in je leven hebt ervaren, geestelijk of lichamelijk, haal het gevoel van pijn naar boven. Haal het gevoel van genot naar boven. Wat voor genot dan ook, lichamelijk of geestelijk. Haal dit gevoel naar boven en herleef het, maak het levend. Maak het gevoel van genot in je wakker. Trek je geest terug en concentreer je op de ruimte die je voor je gesloten ogen ziet. De ruimte die we Chidakasha noemen. Zie een doorzichtig scherm voor je, waardoorheen je oneindige ruimte ziet. Een ruimte zo ver als het oog kan zien. Concentreer je op deze donkere ruimte en word je bewust van welk fenomeen dan ook dat zich in deze ruimte manifesteert. Wat je ziet zijn de creaties die jouw geest voortbrengt. Blijf je bewust van deze ruimte, maar neem geen deel. Oefen waarneming zonder betrokkenheid. Zie jezelf in een park vroeg in de ochtend. De zon is nog niet opgekomen en het park is verlaten, alleen jij bent er. Het is een prachtig park, kalm en vreedzaam. Loop over het veerkrachtige gras. Luister naar de vogels die zingend de nieuwe dag verwelkomen.
Er zijn bloembedden met rozen, geel, roze, rood, paars. Adem de geuren in en zie de vroege ochtenddauw op de bloemblaadjes. Vlak bij de rozentuin is een visvijver. Er zwemmen goudvissen tussen de waterlelies. Volgen gratieuze bewegingen. Je loopt tussen de bomen, prachtige bomen. Kale bomen, bomen met bladeren, bomen met wijd uitgespreide takken en hoge statige bomen. Er is een opening tussen de bomen. Op de open plek staat een kleine tempel, omringd met een aura van licht. Ga naar de deur. Binnen is het koel en schemerig. Er hangen afbeeldingen van heiligen. Je gaat op de vloer zitten. Je sluit je ogen en zit bewegingsloos. Een gevoel van diepe vrede en harmonie daalt over je heen, terwijl buiten de geluiden langzaam in de verte verdwijnen. Blijf je bewust dat je mediteert in de tempel. Blijf enige tijd in de tempel, totdat het gevoel van vrede en harmonie volledig is. Breng je bewustzijn terug naar Chitakasha. Breng je bewustzijn naar de donkere ruimte die je voor je gesloten ogen ziet. Je kunt deze ruimte ook voor je voorhoofd visualiseren. En als je dit wilt waarnemen, kun je je bewustzijn iets naar boven brengen, maar zonder inspanning. Neem de donkere ruimte die je voor je ziet waar, met volledige concentratie. Zonder je te verbinden, neem geen deel aan je waarneming. Rust je geest in deze warme en vriendelijke donkere ruimte. Als je subtiele fenomenen gewaar wordt, bijvoorbeeld kleuren of patronen, zie ze, maar blijf in je bewustzijn. Als gedachten opkomen, laat ze komen en gaan,
maar blijf doorgaan met waarnemen van de donkere ruimte. Ga door zonder je te verbinden. Herinner nu je voornemen, je sankalpa. Herhaal in gedachten hetzelfde voornemen dat je in het begin geformuleerd hebt, met dezelfde bewoording en dezelfde intentie. Herhaal nu je voornemen duidelijk 3 maal met nadruk en gevoel. Word je bewust van je ademhaling. Word je bewust van je natuurlijke ademhaling. Bewustzijn van je ademhaling. Bewustzijn van ontspanning. Word je bewust van je lichamelijke aanwezigheid. Word je bewust van je armen en benen en je lichaam dat uitgestrekt op de vloer ligt. Word je bewust van de aanrakingspunten tussen jouw lichaam en de vloer. Ontwikkel bewustzijn van de ruimte, muren, plafond, geluiden in de ruimte en geluiden buiten. Verplaats je geest weg van je lichaam. Blijf een moment rustig liggen, nog steeds met gesloten ogen. Begin je lichaam te bewegen en rek jezelf uit. Neem de tijd, haast je niet. Wanneer je zeker weet dat je volledig wakker bent, ga langzaam zitten en open je ogen. Yoga Nidra is nu voltooid. Hari Om Tat Sat.